Dag jongens en famkes, ik mag een verhaal voorlezen van Tomke en het heet Balje in de gang. Sjoch, zo goed ken ik het al. Jana Joe gooit de bal omheeg en vangt hem weer op. Nou ik, zei Tomke. Hij gooit de bal een lietstikje omheeg. Ha, laakt Jana Joe, doe goois net echt. Oh, maar dat ken ik wel, zei Tomke. Nou gooit hij de bal heel heeg. Pets! De bal komt in het plafond aan en stuitert op een groen. Hap, dacht Romke. Hij had de bal in zijn bek opvangen. Wat knap, Romke, zei Jana Joe. Maar Tomke is lulk. Voort, Romke, roept er. Ik zou de bal vangen. En hij gooit de bal weer omheeg. Maar nou stuitert de bal in een stoel aan. Hé jongens, net in de kamer, Balje. Cornelia komt in de kamer. Balje maar in de gang. Cornelia gaat bij de grote tafel zitten met een kopje koffie. Ze pakt de krant en leest. Pats, rinkel de kinkel. Cornelia vlucht doorheen. Ze docht de deur van de gang iepen. Tomke, Jana Joe en Romke staan in het hoekje en ze sjoggen naar de groen. Op een vlier leidt een grote vaas. In een plasje wetter en in lietse stikjes. Hoeps, roept Cornelia. Ik zou de blom in de container gooien. Ik hier de vaas al vast in de gang delzet. Maar ik wie het vergeten. Bist nou lulk? Vreegt Jana Joe. Ja, zei Cornelia, maar net op Jimjer. Ik ben lulk op mijzelf. Voor straf moet ik zelfs de rommel oprommen. En daarna zullen we mij maar boeten, Balje? Dit weer het verhaal van Tomke voor Joert. Mooi weer een overhaaltje.